Ze wisten het publiek diep te rijden, maar haar een indrukwekkende voorstelling Bregen naar vrijheid. En dat bleef net ongemerken. Maskerade Theater won de publieksprijs bij de uitreiking van de Gouden Gurbes, een bijzondere erkenning voor haar krachtige spul en belutsenheid. Wat deze productie extra bijzonder maakt, is de inzet van jonge spelers die te jaren met een bezielde team een voorstelling deelzetten die zowel emotioneel als inhoudelijk indruk maken. Joet binnen bij u in de studio, Danique de Jager, speler in het stuk, Bianca Wiersma, productieleider en Oertsen van der Veen, regisseur van het stuk. We praten met haar over de impact van deze prijs, de reacties van het publiek en vanzelfs wat kunnen we in de toekomst verwachten. Wat giet het terug hem heen toen het bekend was dat je hem de publieksprijs won hier? Danique, begin ik even bij die. Nou, het wie is zo dat we gewoon, toen we bij de vorige prijs, bij de juryprijs, dus toen we al nomineerd en dat wie van u is al echt heel cool. Dus, en toen ziet me bij de publieksprijs en dan ziet een echt hele goede stukken bij. Dus wie ziet een beetje zo van die winnen we waarschijnlijk net. En toen ineens hadden we Bregen naar vrijheid en toen dachten we en toen weer nog een schreeuw en dat je echt wie net normaal. Ja, wat mooi. En Oertsen, du bent regisseur van het stuk. Ja. Wat die dat met die? Want het is natuurlijk ook, de spelers doen hun best, maar het had onder die bezielende leiding was. Ja, nou, ik hier dus totaal net verwacht. Ik moest naar dat podium daar en een soort van mini speech, zeg maar van iedereen bedanken. En ik denk dat ik een soort van volledige blackout ga horen. Omdat ik echt er gebeurt me hier zo volle. Hier is niks voorbereid? Nee, omdat ik wist, mijn intentie weer, als we een nominatie krijgen, dan ben ik er sabblied mee. Ja. Maar een daadwerkelijke winst, dat hier ik nooit verwachten. Dus ja, wat het mij met die, ik heb gewoon net verwacht en het is super fijn. Ik kreeg dat alles clear weer, kreeg ik al je appjes. Dus ik wist totaal net hoe grut eigenlijk die Iepen losspullen vraat is. En hoeveel mensen daar bijvoorbeeld naar shirren. Ja. Dus ik wie echt een beetje flabbergasted. Ja, en je had de Gouden Gurbe mijn naam. Hij stiert je te straal niet midden. Het is een prachtig ding, moet ik zeggen. Maar had het persoonlijk ook iets met die dingen? Ja, omdat, en dat haak ik een beetje in mijn speech zijn. Toen ik jong was, ben ik naar Maskerade Theater gegaan. En toen was ik eigenlijk altijd wel een beetje een weirdo, een outsider. En Maskerade is altijd de safe haven voor mij best. En ik let binnen en ik ga mijn opleiding docent theater aanmaken. Kan ik die plek faciliteren voor alle mensen hier in de buurt. Alle weirdo's hier in de buurt. Ja. Dus het feit dat theater een plek is voor die mensen. En dat publiekelijk erkend wordt. En dat mensen zeggen, hey, dit wordt Jim Dorre, dat vinden we mega tof. Dat rekt me heel erg op een positieve manier. Ja, zeker. Want het is natuurlijk eigenlijk een grutter compliment kist net kraaien. Precies. De publieksprijs. Ja. Dat is natuurlijk wat de meesten ervan vinden. En Bianca, vraag aan jou. Du bent productieleider. Ja. Komt natuurlijk van alles meer bij te zien. Wat had deze prijs met jou doen? Met mij, ik zeg eigenlijk nooit naar mezelf. Wat ik het allermooiste vind is dat het van de ploeg zo'n grote waardering is. En Oertsen neemt het dan weer. Dus ik neem dat gewoon een bijzondere club. Mooie mensen. En die hebben van begin tot eind. Van de bouwploeg tot een kledingclub. Maar echt de regie en de regieassistenten. Echt. Eltsen hier had er zo'n wezenlijk oordeel in hoorn dat het echt een productie is van uw alle jaar. Ja, en er zijn natuurlijk ook reacties geweest van mensen die het bezocht hebben. Ja. Binnen bijzondere reacties die in Bibelen binnen? Nou, wat ik heel mooi vond, en daar ik zelf wel piekenvel van, dit verhaal wie skreun, maar wie gebeurde verhaal van mensen die hier in Noord-Eerst-Friesland het hier en oor beleven haar. En een groot deel van het schreeuwen wie terug Gerard Albertijn dien. En ja, dat is een generatie, die ken ik net, maar hij had boekjes kreun. En hij had bij ons, bij mijn kwanheid, uit van Hoers West, toen er iets jonger weer. En zien ben weer. En die zijn, wauw, wie dit bijzonder, we kennen dat boekje van ons heid wel, maar het kwam nou tot libben. Ja, ja. En het wie natuurlijk net alleen de verhaal van Gerard, maar het wie ook van sipzangers uit Hardwoord.
die in het verzet zitten had. En zo waren er meer mensen van, ja, mensen die dus bij die actie belutsen Westha in Noord-Friesland bij Dokkemeneer Ziel. Met mensen die daarom kwamen binnen. Met familie van Westha, die zijn dit weer echt wauw, echt alles weer wauw. Ja, en er komt natuurlijk een dementie bij, hè? Want het verhaal komt al leven. Dat wie het. En het speelt zich af. En Danique, wat... Du hast meidien, du hast er preun. Wie dit in eerste keer? Of is toch vaker meidien? Nee, ik had vorig direct meidien, mijn maskerade. En dat wie meer mijn poppen en zo. Nou, dat wie wel leuk om eens een keer te bezieken. Maar ik zou het nou net snel wedwan. Dus dit wie wel echt wat ik leuk vind. Dus gewoon echt bij mezelf acteren en zo. Dat wie wel echt meer wat ik letterlijk wil dansen. Ja, en als nou iets zezen worst tjen jonge spelers die het misschien op het punt zien van ja, dwar ik het wel of dwar ik het net? Is dit iets van mij? Wat voor tip is toch Jan om toch die stap te zetten om dat te doen? Nou, eigenlijk het gewoon beziekje, dus gewoon zien of het die wat is. Want ja, het wie dit bij de poppen, wie het bij mij wil van ja, het leek het niet wel leuk, maar het wil het net. Dus ik had gewoon bezacht eigenlijk en nou, dat wie net echt mijn ding. Dan ga ik nog een EMI in en dit is wel echt gewoon mijn ding. En ik weet dat ik dit letterlijk wil dan. Dus ja, iedereen wil ik eigenlijk gewoon zeggen. Goed proberen. Is het die ding net, dan is het die ding net. Is het die ding wel, dan ga ik maar terug. Ja, het smaakt vanzelfs naar meer. En ik kan me voorstellen dat je na het winnen van deze prijs... Misschien ben je hem al ondergang voor volgend jaar. Maar ik denk dat je dan ik zei van nou, dan ben ik er zeker weer bij. Nou, ik zit dus nou op een theaterschool en ik zit op hockey en ik zit op... En ik ga werk, dus ik moet even zien hoe het erbij past. Tuurlijk, ik wil het les wel gewoon bij mij doen, want ja, het is echt altijd super gezellig, maar je club ook, want het voelt gewoon echt altijd als een familie, zeg maar. Ja. Dus ja, ik zie wel even te zien of het lukt, maar ik wil wel super graag bij mij doen. Ja. En hoe kunnen mensen Jim site in de gaten houden of komt er binnen kwart weer iets op stapel waarvan je hem zegt van nou, dan kun je misschien alvast even een oproepje verdwan. Ja, er komt stiet wat nees op stapel. Dan kijk ik nog net de volle hoezezen en de website nee. Want die wie hackt en dat maar nog steeds weer opbouwd worden. Ja. Dus binnenkort komt er meer informatie op Facebook, want dat werkt het al in wel gewoon. Ja. En nou ja, daar stellen we dan ook de vraag, werd we dan eigenlijk verlet van haar. Ja, dus meesten moet dat eerst in de gaten houden. Facebook, dat is het belangrijkste en de website komt nog wel. Ja. Dus, maar wat ik nog wel zei, dan ik zei van ja, vorige keer weer met poppen. Wij doen nooit één keer hetzelfde. De poppen, dat we één keer, nou, dat we denken altijd maar, ja, we hadden nog nooit die. Dus we proberen dat gewoon. En dit hier weer dan weer gebeurd. Zeg maar. En de volgende keer wordt het heel wat anders. Ja, nou spannend. Hartelijk dank voor het komen naar de studio. En nou ja, nogmaals van harte lokwensen met deze prachtige erkenning die Jim kregen voor Bregen naar Vrijheid. Dank u wel. Graag gedaan. Dank je wel.